Ja, even wachten tot de opname start. Dit is nieuwsuitzending nummer 33. Dat betekent 033. Want ik ga er niet meer maken dan 1000. Dat, heb ik het echt gehad. Als jullie het dan nog niet snappen, dan hou ik er echt mee op. Dan zeg ik, dag Sinterklaasje, dag, dag. Om nog maar te zwijgen over Zwarte Piet. Ja, deze vrolijke entry is bedoeld omdat we het over een heel ingewikkeld ding gaan hebben. En dat is een video die ik gezien heb van Johan Oldekamp. Ik ga even kijken hoe ik dit handigste ga doen. Want dit is dus Johan Oldekamp. Even scrollen, dit is hem. Ja? En dit is zijn channel. Oh jee, daar gaat wat lopen. Die mag uit, ja? En van Johan Oldekamp heb ik het een en ander gelezen. En zo gek is het niet waar hij zich mee bezighoudt. Ik heb nog niet echt het idee. Ik heb nog niet echt het idee dat Johan Oldekamp alles in één keer eventjes kan uitleggen. Een gooi ernaar doet hij wel. Zo. En dit soort dingen, dus wat je hier ziet, heb ik mijn dochter ook allemaal uitgelegd. Even inzoomen. Dit is gewoon zijn website. Hè? Oh, weet je. Oh, kom op, kom op. Nee, mijn computer werkt niet mee. Nou, we gaan naar scrollen, man. Fuck you. Maar goed, het lukt dus niet helemaal goed. Nou, dit is, hier heeft hij dus een grafiek neergezet. En wat je hier ziet, is de sinus. And you believe me, dat is. Er is een sinus. Met mijn dochter leg ik dat ook uit, dat deze, hier op die waarmee je begint, dat zou je Passover, dus de lente equinox, en dit kan je dan de zomer zonnestilstand noemen, dan krijg je de herfst equinox, en dan krijg je de winter zonnestilstand, en dan krijg je weer de lente equinox, en dan krijg je de zomerstilstand, en dan krijg je de herfst equinox, en dan krijg je de winter zonnestilstand. Onze weiter, onze voort. Nou, dat soort dingen die tellen heel erg hard mee in ons menselijk bestaan. En dat Johan Oldekamp daar weer stilstaat, daar heeft hij wel gelijk in. Recentelijk heeft hij een stukje geplaatst. En ben ik hem nou kwijt? Of zit hij nou? Ja, precies. En dan gaat hij gelijk lopen. Nee, dat is niet nodig. Oké. Dan ga ik hem even terughalen. Ik hoor nu al dat jullie hem goed kunnen gaan verstaan. En ik laat hem eventjes lopen tot aan 8 minuut 40. En dan ga ik in ieder geval even ingrijpen. En misschien dat ik tussendoor iets skip of zo, omdat ik het te saai vind. Huh? En daar gaat hij. Er komt Johan Oldekamp nu aan het woord. Ik zal hem eerst full screen zetten. Geen reclames in beeld, AUB. Oké, daar komt hij. Hallo, welkom bij Pateo TV. Mijn naam is Johan Oldekamp en ik ben de presentator van deze online televisieshow, deze online presentatieshow op het internet. En het gaat vandaag over Marianne Vaatstra, de moord op Marianne Vaatstra. En dat was in die tijd verreweg de meest schokkende moord van de recente geschiedenis. Ben je nog onvoldoende bekend met mijn werk? Dan raad ik je aan om deze website een keer te gaan bezoeken, pateo.nl. En spreek je de Engelse taal voldoende, dan kun je ook naar holyscience.org gaan. Ik zet mijn cameraatje even uit, want dat is verder niet zo belangrijk hier. Het verhaal begint hier. Marianne Vaatstra was in deze club, deze dancing, Paradiso. Paradiso Bar. En er was
s'avonds naartoe gegaan. Het was Koninginnedag, 30 april 1999. En daar, ja, dat is de laatste openbare plek waar ze gezien is. Dat is allemaal waar. Ja, daar begint eigenlijk het hele verhaal. In Kollum. In dit gebouw staat er nog steeds, Café de Cornbeurs. Het zijn haar ouders, Bouke Vaastra en haar moeder Maaike. Maar die heet tegenwoordig Terpstra, want ze zijn in 2007 gescheiden. Want ja, de hele, ja, alles wat over hen heen is gekomen na afloop van deze verschrikkelijke gebeurtenissen, heeft ook hun huwelijk gekost. Oudste broer van Marianne heette Freddy, leeft nog steeds Freddy. En ze had ook drie zussen, Renny, Wilma en Ineke. En ze had ook nog een oudere broer Johan. En er zat een gat van 12 jaar tussen die oudere broer Johan en Marianne. Dus Marianne was een soort nakomertje. En het is, ja, buitengewoon triest wat er is gebeurd. Het heeft ook een enorme impact gehad op de samenleving. En dit gedenksteen is eigenlijk ook heel terecht daar geplaatst. En de tekst die erop staat: geen enkele reden mag gelden als verklaring voor breed geweld. Een zinloze daad is nooit gesteld. Vergeten doen we jou nooit. Jouw verhaal is nooit uitverteld. Nou, dat laatste, daar gaat het eigenlijk over. Want ik denk dat dat verhaal in ieder geval een groot deel uitverteld gaat worden in deze uitzending. De reden waarom ik deze uitzending doe, deze opname maak, is omdat ik in mijn voorgaande iets gezegd heb wat niet helemaal klopt in deze zaak. En daar schaam ik me zo voor dat ik, om dat te compenseren, om dat weer goed te maken, nu een uitgebreide documentaire maak over het hele verhaal Marianne Vaastra. Ja. En wat tot nu toe heeft gezegd is gewoon waar. Dit was gewoon een samenvatting van feiten. En ik ben al een heel aantal jaren heb ik mij verdiept in deze zaak. Ik heb van alles gelezen. Ook van Wim Dankbaar. En Wim Dankbaar heb ik persoonlijk gesproken over de vaste lijn. Over de telefoon. Dat ken ik allemaal. En gaat het over Wim Dankbaar hebben? Even kijken hoe ver die is. Dit is ook allemaal waar. Oh, dit is wel mooi. Hij weet. En dat wist ik dus niet. Maar Koningsweg. Dat is niet Keningswei. Want dat is, als je zegt Keningswei. Dat is Nederlands-Fries. Het is Geningswei. Dus er zit een soort gukka of zo. Geningswei. En daar lag inderdaad, en hij heeft die foto weer opnieuw gepubliceerd. Maar daarin kan je dus wel goed zien dat Marianne Vaastra, die had wel een paar spieren. Die kon wel van zich aftrappen. Door zo'n jonge vrouw, die ruk je niet makkelijk van haar fiets. Hier zo ergens. Hè. Dus hij snapt het ook wel. Maar ik geef verder, want hij pakt er wat bij. Dit is Wim Dankbaar. Ik laat even horen wat hij erover zegt. Ja? Gewoon even. Een jaar geleden nu, want het is nu 1 juli terwijl ik dit opneem. En dit is zijn website, rechtiskrom.wordpress.com. En ook op YouTube kun je een videopresentatie van hem vinden van bijna een uur. 55,5 minuut. Waarin hij zoveel mogelijk details geeft. En uiteraard heb ik dat bestudeerd. Ik heb alles bestudeerd wat ik de afgelopen dagen heb kunnen vinden, zowel video's als geschreven teksten, foto's. Ik heb alles bestudeerd om tot een geheel verhaal te komen. En ik denk dat Wim heel erg veel goed werk heeft gedaan, daar ben ik hem ook heel erg dankbaar voor, als ik dat woordschapje mag maken. Maar hij heeft volgens mij de belangrijkste vraag niet beantwoord. En hij heeft wel meer fouten gemaakt, deze Wim. Want hij heeft ook een boek geschreven, samen met Robert Kiviat, als ik het goed uitspreek. I Shot JFK, The Confession of the Knassy Knoll Gunman. Ja, ik schoot op John F. Kennedy, die bekend is van de grasheuvelschutter. Maar John F. Kennedy is helemaal nooit vermoord. Oké, hier stoppen wij. De zaak is natuurlijk
En dat is mijn vraag. Hè? Waarom heeft dat vriendje van slachtoffer haar niet gewoon naar huis gebracht, zoals dat hoort bij een meisje van 16? Dat is mijn vraag. Dat is het enige wat ik wil weten. En om nu te gaan beginnen over de moord op John F. Kennedy, en dan heb ik toch echt een vraag aan jou, Johan, als je luistert. Ik heb dat ding van jou opgeslagen. Moet je even bij mij blijven. Want waar staat hij nou? Ik heb hem toch hier neergezet. Of staat hij dan hier? Oh jee. Nou, dat knip ik er gewoon uit. We maken het uit. Ook niet opgeslagen. Maar waar is dat? Wacht even. Ook niet. Ja. Ja, deze dus. Toch gevonden. Kijk, zie je wel? Zoekt en gij zult vinden. En dan doe je zo. Kijk eens, ik kan alles. Dan gaat hij dubbel page, want dat interesseert me niks. Dan doe ik gewoon. Fok. Dan doe ik gewoon. Dit en weer. Oké, dat zal wel kloppen dan. Hier. Kijk. Hoe heet nou John F. Kennedy? Ja? Het was toch Jackie? Jackie Kennedy, Jackie Onassis, dat was toch zijn vrouw? Dus het was Jack en Jackie. Ja. Maar hier heet hij weer John. Maar heet je nou John of heet je nou Jack? Dus dat is gewoon wel een vraag wat ik heb over dit document. En wat ik hier verder over te vertellen heb, Johan, is dat ik heel wat weet van het feit dat er een boek geschreven is. Oh fuck, dit was mijn bedoeling niet. Sorry, ja, ik klik even mis. Maar deze bijvoorbeeld. Evero Manhattan. Wat vind je hiervan? En als je met Evero Manhattan gaat beginnen, dan ben je al zo bij John F. Kennedy. Want John F. Kennedy was een katholiek. En in principe, want hij was een geile boy, als ik het zo mag zeggen. En in principe gingen ze ervan uit dat ze hem onder controle zouden houden. Maar hij heeft een aantal dingen gedwarsboomd. En hij was het eens met, hij was als het ware een nationalist. Niet zo pausistisch. Dus ik de hele these dat hij dus niet echt vermoord is. En dat hij, want er zijn er gewoon een aantal, sorry voor de onderbreking, maar die zijn dus waarschijnlijk niet vermoord. Adolf Hitler bijvoorbeeld. Adolf Hitler. Adolf de Vioolspeler. Of Saddam Hussein. Die zitten waarschijnlijk allemaal lekker in Patagonië. Want er zijn er gewoon een aantal gered. En wat je zegt over... die stomme reporter ook alweer. Die dikke jongen. En die is waarschijnlijk... Ja, Theo van Gogh. Die dikke schreeuwlelijk. Ja, waarschijnlijk is die ook gewoon niet vermoord. Maar Pim Fortuyn wel hoor. Er worden er gewoon vermoord. En er wordt gewoon iemand opgevoerd. En er was alle reden om iemand zoals John F. Kennedy. Je weet wel van 1963. Maar die kerel,
die getrouwd was met Jackie Onassis. Ja, die is volgens mij wel vermoord. Maar... Ja, en als je dan komt met een tegenbewijs, ja, dan is dus mijn vraag, hoe oud is die geworden? Want als hij in 63 niet vermoord is, en toen was hij toch echt al, ja, niet meer zo piep. Niet meer een jaartje of 16 of zo. Die moet wel in de 30 geweest zijn of zo. Ik ga het nu niet nakijken op internet, dat kan je zelf ook doen. Maar was hij toen 40, laten we daarvan uitgaan. Maar hij was 40 in 63. Dan was hij in 83, was hij dus 80. In 2003 was hij 90. In 2013 was hij 100. Dus dan zou hij nu 103 moeten zijn. Nou, dat geloof ik niet. Dus hij is een keertje overleden. Maar waar dan? Maar voor de rest is hij gewoon vermoord, wat mij betreft. Je moet wel uit de doden opstaan. Je moet wel daarna gezien worden. Bij Adolf Hitler had je tenminste nog... Ik heb Adolf Hitler zien lopen. Maar Elvis Presley bijvoorbeeld, die is gewoon overleden aan drugs. Die is echt dood gegaan. En dat kan ook. En Amy Winehouse is ook dood. Er lopen gewoon huurmoordenaars in de rondte. Zoals Chip Tatum. En die maken gewoon mensen af. En jou pakken ze ook. Behalve dat jij te onbelangrijk bent. Om jou te pakken. Maar anders zouden ze jou ook pakken. Het is maar goed dat jij geen Ross Perot ambities hebt. Want dan komen ze achter je aan. En dan ga ik even door naar 928. Van jouw film, mijn vriend. Als ik hem kan vinden. Ja. En dan moeten we nu naar... Wat is mijn tijdsaanduiding? 9. Ja, dan zet ik hem hierin. Want hier begin je wel... Een goede vraag. En... Nog belangrijker, waarom is er zo onvoorstelbaar veel moeite gedaan om de ware toedracht in de doofpot te stoppen? En die vraag die beantwoordt Wim op geen enkele manier. En die ga ik nu wel beantwoorden. Dat is een hele goeie. Waarom is het slachtoffer vermoord? Want er was dus iets aan de hand. En ik weet van, over de zaak Marianne Vaatstra, dat was dat, de jonge Friese vrouw, die het leven gelaten heeft. Die zaak, daar hou ik me echt al ettelijke jaren mee bezig. En ik heb dus ook gesproken met Mira, van Talk to Mira. En die zegt dat daar wat broeierigs was. Want ik kan je garanderen, hè, mijn dochter is 16 momenteel. En die is nu bij mijn moeder met haar vriend. En ze is gordijnen aan het naaien. En zij zit niet, want je hebt hier ook een asielzoekerscentrum in de Baaiers hier. Hè. We hebben zo'n koepelgevangenis. Zo'n panopticum heet dat. Dat panopticum. We hebben hier een panopticum. En zij zit niet in het panopticum. Met mensen die net uit Syrië denken van... kan je hier geen kat kouwen? Of zo, wat, weet ik wat ze zoeken. Ze moeten natuurlijk ook wat. Hè. Maar daar zit zij niet. Zij is bij mijn moeder in Almere gordijnen aan het naaien. Tenminste, dat gaat ze morgen doen. Dat is het plan, dat heb ik tegen haar gezegd. Misschien vanavond een beetje voorbereiden. En dan morgen echt naaien.
Want mijn moeder heeft een goede naaimachine. En dat is het vreemde verhaal. Maar nu gaan we even door naar 13. Kijk, en naast dat die tijd zijn, dan ik weer hier. Ik snap er echt helemaal niks van. 1351 heb ik opgeschreven. Dit is voorbereid, hè? Even laden. Ga even luisteren. Middag is hij vrijgelaten. Is hij vrijgelaten. En is hij teruggekeerd naar het asielzoekerscentrum. Even terug. Dan moet ik eventjes toch terug. Oké, dan staat hij nu hier. Oh, ik begrijp het al. Okay. Aspecten heeft hij wel buiten, heeft hij wel kenbaar gemaakt. En dat is namelijk dat Ali uiteindelijk. Toch nog iets terug. Sorry hoor, hiervoor. Ik heb hier wel wat tijd in gestopt, maar ik heb er geen dagen of zo. Direct nadat Marianne was vermoord, zijn dus ook de agenten naar het asielzoekerscentrum gegaan en hebben ze Fijk meegenomen voor verhoor. Ali was op dat moment niet in het asielzoekerscentrum aanwezig en is dus ook niet voor verhoor meegenomen naar het kantoor in Buitenpost. En daar heeft Fijk een verklaring afgelegd. Hij wil niet in volle details treden, maar sommige aspecten heeft hij wel buiten, heeft hij wel kenbaar gemaakt. En dat is namelijk dat Ali uiteindelijk, of niet uiteindelijk, dat is naar mijn woorden, maar dat Ali Marianne heeft vermoord. Hij heeft een nachtje mogen slapen en zondagmiddag is hij vrijgelaten. Nou, mijn vraag is nu, dus, daar is Fijk Mustafa, is dus de dag na de moord gelijk meegenomen naar het politiebureau. Of hij is er naartoe gegaan, gelijk al. Daar is dus een verklaring van, een proces verbaal, mag ik aannemen. Wat is het nummer van het proces verbaal? Want dan kunnen we dat proces verbaal opvragen met de WOB, de Wet Openbaarheid Bestuur. Maar dan moeten we wel dat proces verbaal nummer hebben. Dus dat bestaat echt. Dus ik kan morgen bellen met gemeente Buitenpost en vragen of dat proces verbaal bestaat. En waarom zet je dat zelf niet gelijk erbij? Dat is een vraag van mij. En misschien dat ik zelf moet doen. Dat je zegt van Perry, als je zo nieuwsgierig bent, ga zelf met die politie bellen. En ik wil het wel weten ook trouwens. Dus misschien ga ik dat wel doen. Je weet niet hoe een koe een haas vangt. Ja, dan hebben we dus hier 1353 zitten we nou. En dan gaan we nu naar 1920. Want dan ga je dus over Ludger Diel praten. En dit is dan de caravan van Wolfgang Hebben. En dan hier ergens. Dit, oh ja, dit. Dit vind ik niet als zakendoende, bijvoorbeeld, waar je het hier over hebt. Hè? Is alleen maar, wat ik zou zeggen, ik zou het niet doen, Johan. Want je hebt het over Marianne Vaanstra, of niet? En al die andere verdachtmakingen, want het is niet meer als verdachtmakingen. Dat heeft niet zo gek veel zin. Maar goed, even naar 1920. Dan ga ik hem even iets eerder opstarten. Dit is dus de sekscaravan van Hebben. Deze stond dus op de poolplaats. En die zat vol met camera's en microfoons. Ja joh. Maar dat kan ik toch hier niet zien. Ik snap wel dat je het vindt. Dat je denkt dat het waar kan zijn. Want dat geloof ik ook wel.
Terwijl ik weet dat hier in Arnhem ergens op een hoek, maar dat weet ik dan van een ingewijde, en die zegt gewoon tegen mij van ja, ik kan me daar aanmelden en dan kan ik ook een avondje maken. Dan gaat ze ook naar huis met €100 of zo. Nou, iets meer. Ah, ze wordt al wat ouder. Maar dat geloof ik. Als zij dat tegen mij zegt, want zij zit in die industrie. Maar waarom zou dat hier zijn? Waarom zou ik dat van jou moeten geloven? En het verhaal wat je afmaakt, dus dat. Als ik jou moet geloven, dan heeft dus prinses Beatrix een €500.000 betaald. Dat prins Friso in dit lullige optrekje, wat niet eens lijkt op een beetje satanistische kelder, dat hij daar aan zijn genoegen mocht komen. Daar ben je toch echt een klein beetje kwijt, Johan. En ik heet Perry, hè? Je mag mij ook een sukkel noemen. Nou, nu wat je gaat vertellen over Lutke Diel. Wolfgang Hebben al heel lang in. Hij was al 30 jaar lang actief in de seksindustrie. Hij had ook een videotheek in Dokkum. Ja, Vivi 2000. Waar hij uiteraard ook allerlei pornovideo's kon kopen. Hij zat ook in de vrouwenhandel en in de drugs. Kortom, deze meneer die zat overduidelijk bij een bepaalde doelgroep. En die doelgroep die draait er hand niet voor om een meisje te vermoorden. En daar zogenaamde snuf. En dat is dus ook gebeurd. En om al het bewijslast, mogelijk bewijslast, uit de weg te ruimen, is deze chalet afgebrand ongeveer 2 maanden later. Iets minder dan 2 maanden later. Ja, de nacht van 24, 25 juni is deze volledig in de as gelegd, officieel door kortsluiting. Maar ja, het lijkt me volkomen duidelijk dat het brandstichting was. Om alle sporen op die manier weg te wissen. Dus dat is... Kijk, dit ben ik met Johan eens. Dus daar hoeven we niet over te hebben. Die Wolfgang Hebben, die had een caravan bij de poolplayats. Ja, ik heb geen Fries, maar bij de poolplayats. En dat ding is afgebrand. Midden in de nacht. En de politie heeft er heel raar over gedaan. Maar het ging over Lutke Diel, die mis ik nou eventjes. Het is wel, ja, wie heeft ervan getuigd, dat heb ik hier nog opgeschreven. Wie heeft ervan getuigd dat hier dus van die camera's waren? En waarom die connectie dus met dat... Prins Friso hier naartoe ging, naar dit Goyim sauna gebouwtje, om het maar even op zijn Joods te zeggen, dat mis ik dan een beetje. Dan gaan we nu door naar 22. Dan doe ik hem niet te laat op, zal ik zeggen. Dan doe ik hem ongeveer zo. Ik kan net wel hard niet te laat in. Woorden van gelijke strekking. Daarbij lachte zij alsof zij daar enig plezier in had. Op dat moment reed er een grote stationcar voorbij waarin hij de Duitse Lutke Diel herkende. Ja, dat is die grijze Mercedes weer. Hij bukte zich en keek nadrukkelijk naar Marianne en Stephanie, maar reed vervolgens door. Dus dit was al lang de bedoeling. Nadat ik mij net had omgedraaid en weer in bed was gestapt, dus enige tijd later, hoorde ik binnen een minuut, hooguit 2 minuten, een luide gil. Oké. Nou, over 22.11 heb ik hier opgeschreven als tijdsaanduiding. Maar het gaat hier over Geke H. Heb ik haar altijd genoemd in de stukken die ik erover geschreven heb. En Johan Oldekamp, die weet haar achternaam. Maar die wist dus dat het Lutke Diel was. En mijn vraag is,
hoe wist zij dat het Lutke Diel was? Het was donker. Ze kende Lutke Diel dus. Van, oh, dat is Lutke Diel van die pornomeuk. Oh, die zit al 30 jaar in de vrouwenhandel. Dat was GKH. Die kende zo iemand. Dat zou kunnen hoor. Dat kan gewoon heel goed. Dat die mensen daar in Kollum, daar hebben we het dan over. Hè? Die mensen in Kollum, die wisten gewoon van ja, we hebben die Gerben. Nee, die dinges hebben, Wolfgang hebben. En we hebben die Lutke Diel. En die zitten de hele tijd porno's te shooten. En dat doen ze gewoon lekker. Ja, daar en daar. Ja, dat is al jarenlang, al 30 jaar lang. En oh, daar is Marianne Vaatstra. Oh, daar is die pornoman. Ja. Dan is dus die omgeving een soort van Sodom en Gomorra of zo. Allebei bij elkaar. Ja, gewoon. De Lutke Diel, die gaat er lekker sodomiteren. En die GKH, die gaat er een beetje over lopen gemorreren. Gemorren. Ja, ik kan niet alles in één keer geloven. Hè? Hoe kende GKH Lutke Diel? Ik ken een hele hoop mensen hier in Arnhem. Hè? Echt tientallen. Maar er is er bijvoorbeeld ook eentje. En die noem ik Hoeka. Want hij noemt zichzelf Hoeka. Maar die is niet geboren Hoeka. Ben jij gek? Maar hij is gewoon een hey Hoeka. En zij, GKH, die wist de voor- en de achternaam van Lutke Diel. Die van die porno-industrie. Die keile Deutsche. Het zal wel. En dan gaan we nu even door naar 25. Maar dit is trouwens, dat heb ik in mijn... Kijk, dit is ook allemaal waar. Ik heb deze straat, die noem ik in mijn werkje. En dat komt door Wim Dankbaar. De Kerkstraat. Maar het is dus de Kleine Kerkstraat. En dan, en waar nou die koffieshop zit, waar zijn woning boven zit, dat weet ik dan ook eventjes niet. Maar dit is dus dan een belangrijk element. Maar we gaan even naar 2520. Dus dan ga ik weer zo doen. 25. En dan denk ik ietsje terug. Dan gaan we nu. En dit is die Ali H. En dit moet een ventje zijn van 1,60 meter. Een ongelofelijke lulkoek. Lulhannes. Die er samen met Feik Mustafa een beetje, oh, ga je pakken. Dat is wat, dus de dorpsbewoners beweren. Bij zijn buik was er veel bloed in. Hij legde zelfs een bebloed mes met een zwart handvat neer op een tafeltje. En ze geeft nog veel meer details. Hij vertelde dat ze haar strot dieper hadden moeten doorsnijden. Ze. Dit is een heel belangrijk woord. Ze. Hij zegt niet dat hij dat had moeten doen. Maar ze. Dus blijkbaar heeft hij de finishing touch moeten doen. Anderen hadden haar strop al doorgesneden, maar hij werd gedwongen om het nog een keer te doen. En daardoor was hij zo overstuur. Want daardoor kleefde de moord letterlijk aan zijn handen. En dat is ook wat Feik heeft verklaard. Maar de erge dingen, ja, de verkrachtingen, die zijn niet door hem gedaan. Want dat vermoed ik niet. Maar goed, dat weet ik natuurlijk niet zeker. Wat wel zeker is dat hij de finale mes-snijding heeft gedaan in haar hals, waardoor ze definitief stierf. Wat is er ons gebeurd? Deze man die haar het laatste zetje heeft gegeven, die haar dus letterlijk heeft doodgemaakt. Hij is officieel de moordenaar van Marianne Vaatstra. Hij is direct de volgende dag naar... Ik pak even mijn aantekeningen erbij. Want. Kijk, 37. Kijk, die verklaring van Rosalie. En die woonde dus in dat huis. Hier, in deze straat. Hier verbleef Rosalie van Zetten. En die heeft die verklaring, die dus net geciteerd werd door Johan Oldekamp.
die heeft haar verklaring pas afgelegd in 2010. Waarom pas in 2010? Zij moet, denk ik dan, hè? Rosalie van Zetten, die moet bang geweest zijn. Ik bedoel, je woont dus in huis met iemand en dat moet dan een rare knar geweest zijn, want hij verbleef officieel met een pasje en alles. Hij mocht gratis met de trein. Dat is nog een heel ander verhaal. En dan kom je pas in 2010 naar voren. Oh ja, nu ik eraan denk, 11 jaar geleden. Dat snap ik niet echt goed. Ik vind dat vreemd. Ik zou die mevrouw Rosalie wel een keer willen spreken. Rosalie van Zetten heette ze toch? Ik zou het even na kunnen zoeken in mijn aantekeningen. Maar de Rosalie waar Johan Oldekamp het over heeft. Precies die vrouw. De Rosalie, er staat hieronder. Even kijken hoor, kun je dat, nee, als ik hem aanwijs. Maar hier staat dus Rosalie. Bovenste etage. Als ik op de play druk, dan kan je het zien. En daardoor was hij zo overstuur. Want daardoor kleefde de moord letterlijk aan zijn handen. Dat is ook wat Spijk heeft verklaard. Oh, Rosalyn. Maar Rosalyn, ja, bovenste etage. Dingen, ja, de verkrachting. Waarom wachtte Rosalyn bovenste etage 11 jaar met het afgeven van deze verklaring? Het is allemaal erg gek, hè? En wie kan je nou wel vertrouwen? Even kijken, 3705. En terecht, dat vind ik dat het nog steeds moet gebeuren. En op de een of andere manier hebben ze kunnen verkopen aan de gewone mensen dat Jasper Steringa het zou hebben gedaan. Maar als je de verklaring van Jasper leest, dan zie je dat het toch van punten helemaal niet klopt. Ja, dus hij is misschien gevoed met een aantal informatiezaken. Maar dit zaakje rammelt van A tot Z. Jasper Steringa heeft er helemaal niets mee te maken. Dat is in ieder geval mijn conclusie. En Hier wil ik even stilzetten. Dat ben ik gewoon eens. Ik ben niet dat wel eens. Ik ben het gewoon eens met Johan Oldekamp. Dat het verhaal van Jasper Steringa aan alle kanten rammelt. Daar heeft hij gewoon een put. Natuurlijk is er ook een website die een vrij wil hebben. Terecht, want hij zit onschuldig vast. En bovendien is er meer dan 2 miljoen euro aan geld verknoeid aan dit DNA-onderzoek. Want het was al lang duidelijk niet gedaan. Justitie wist al lang wie het gedaan had. Dat was namelijk Ali Hassan. Dat was namelijk al verklaard op de dag. Direct de volgende dag, op 1 mei, is er al verklaard die het gedaan heeft. Waarom? Kijk, en nu, dit heb ik eerder gezegd, dit gaat over die verklaring. Dus Johan Oldekamp is in het bezit, heeft een kopie, hij heeft een fotografisch geheugen, hij heeft het gelezen. Die heeft die verklaring dus gezien. De verklaring van 1 mei. Die gedaan is door Feik Mustafa op 1 mei. Zaterdag 1 mei. Op het politiebureau te Buitenpost. Die verklaring heb jij dus gezien, Johan. Ga je dan nog zo lang door met deze flauwekul? Nou, dat ga je straks vertellen. Dat heeft namelijk hiermee te maken. Er zijn een aantal dingen gevonden, maar onder andere een rugtasje van Marianne. Kijk, dit is dat gezeik over die aansteker. En wat Johan Oldekamp nu gaat doen,
Dat is die aansteker in verband brengen met een criminele familie. Omdat een lid van die familie, te weten Evert van Korlaar, en die gaat zo duidelijk nog in beeld komen. Die had ook zo een aansteker. En nu keren we terug tot logica. Het feit dat er een aansteker gevonden wordt die precies lijkt op een aansteker van mij, ook al zit daar mijn DNA in, hè? Stel je vindt een aansteker van mij. Hè? Dus bijvoorbeeld laatstelijk had ik een aansteker gekregen van mijn dochter, was voor mijn vaderdag. En dat ding, dat deed het eerst helemaal niet. Ja, het deed eerst, maar hij gaf allemaal shit, weet je wel. Heb ik hem helemaal laten repareren. Eindelijk deed hij het vet. Dat ik hem, En kon ik hem mee naar de kroeg. Nou, gelijk de eerste avond moest ik iemand op zijn schouder tikken en zeggen, hey. Volgens mij is dat mijn aansteker. En dan denk ik, oh, is die van jou? Nou, hier heb je hem. Ja, dan sla je zo iemand niet voor zijn bek, want het is toevallig je beste vriend. Ja, en 2 avonden, 3 avonden daarna was ik hem kwijt. Ja, en er kan ook heel goed een haar van mij in zitten. Ja, dat lijkt me wel, ja. Dus het hele gezeik over die aansteker, dat doet er niet toe. De vraag is, waarom bracht Spencer Sletering haar niet naar huis, zoals die beloofd had? En dat mag hij ook doen door een regiotaxi te nemen. En dan leent hij maar een tientje bij 3 van zijn vrienden. Heb je samen €30, dat is echt genoeg. Hij gaat toch op stap met een lekker wijf? Dan ga je voor hem betalen, jongen. Het is keihard in het leven, weet je wel. Waarom laat je je meisje in er eentje naar huis gaan? Die weg is meer dan 10 kilometer, lul. Straks krijgt ze een verzwikte enkel of zo. Of een lekker band. Al los gedaan dat wichtje dan gewoon lopen. Wie in een poort. Best wel gewoon een slap lul. Je mocht samen met hem Diederik Samsung. Hoe heet hem, klootzak? En Ivo Opstelten, bij mij op bezoek kom. Kan ik u vertellen, hè? Van logica. Kijk, en dat is die aansteker in de rugtas zat van Marianne. Ja, iemand kan hem erin gestopt hebben. Hè? Ik zou ook graag willen weten, rookte Marianne zelf? En als ze zelf rookte, ja, ik ken die rokers die... Ik ben er zelf eentje. Ik jat ook elke aansteker die maar onder mijn klauwen komt. En dat heeft vooral te maken met als net mijn eigen aansteker gejat is. Dan krijg je een soort van jatgevoel. En dan jat je gewoon een aansteker terug. Ik ben ook qua communisme, hè, daar ben ik natuurlijk fel op tegen. En het gevoel van een aanstekercommunisme, van iedereen gewoon gratis een aansteker van overheidswegen. En dat lijkt me hartstikke goed. Iedereen zichzelf doodrookt. Des te eerder ben je van al die luw af. Hè? Ja, de laatste was een grapje. En mislukt in het kader. Maar mijn dochter heeft geen aansteker. Dat kan ik je wel vertellen. Mijn dochter heeft een pesthekel aan het feit dat ik alleen al rook. Daar heb ik last van. En dat een aansteker in je rugzak zit. Dat rugtas. Tasje. Ja, het is niet een tasje, het is een rugtas. Is dat een koeienpatroon? En die foto's daarboven, die lijkt me ook niet ter zake doende. Want wat had ze eigenlijk aan? Een soort BH? En dan is dat haar kapot gesneden slip? Ik vind dit naar. Dit is allemaal
bezijden het punt, zoals de Engelsen zeggen. En wij in Nederland ook. Maar dat gaat hier niet om. Er is hier iets anders aan de hand. Dus, we gaan dan even luisteren. 37-45. Maar dan wordt dus de familie van Korlaar wordt erbij gehaald. En in dat rugtasje zat een aansteker. En dat was een zogenaamde Benny aansteker. Van een welbekende merk Playboy. En de grote vraag is, van wie was die aansteker? Want die was niet van Marianne, of die van haar vriend, of die van anderen. Dus de grote vraag is, wie was de eigenaar van deze aansteker? En volgens mij is het antwoord van deze meneer, Evert van Korlaar. Want het is bekend dat hij precies dezelfde bunny aansteker had. En daar zijn er niet zoveel van. Ga maar op internet zoeken naar bunny aansteker. En dan zie je dat er heel veel varianten zijn, maar deze specifieke is wel heel bijzonder. Dus dat betekent dat Evert van Korlaar aanwezig. Hey, dit is dus wat Johan Oldekamp hier zegt, is deze specifieke is wel heel bijzonder. Dat is een tautologie. Natuurlijk is het toevallig. De vraag is natuurlijk hoe het in elkaar zat. En waarom zou Evert van de Korlaar zijn aansteker achterlaten in het rugtasje? Ja, ik begrijp het allemaal niet zoveel. Prins Friso die wilde een geile avond hebben. En Evert van de Korlaar die is dan ingehuurd door Beatrix. En Ali Hassan, die moest dan tot zijn eigen verschrikking de keel doorsnijden. Ik weet dus niet hoe dat nou allemaal in elkaar zit. Je kan het wel zeggen. Onder druk van de bevolking, want die wilde deze moordzaak echt opgelost hebben. En terecht. En dat vind ik dat het nog steeds moet gebeuren. En op de een of andere manier hebben ze kunnen verkopen aan de gewone mensen dat Jasper Steringa het zou hebben gedaan. Maar als je de verklaring van Jasper leest, dan zie je dat het tal van punten helemaal niet klopt. Ja, dus hij is misschien gevoed met een aantal informatiezaken. Maar dit zaakje rammelt van A tot Z. Jasper Steringa heeft er helemaal niets mee te maken. Dat is in ieder geval mijn conclusie. Ja, sorry, ik heb hem iets ver teruggezet. Ja, natuurlijk is er ook een website die een vrij wil hebben. Terecht. Ja, dit heb je al gehoord. Sla er maar over. Aan geld verknoeid aan dit DNA-onderzoek. Want het was al lang duidelijk niet gedaan. Justitie wist al lang wie het gedaan had. Dat was namelijk Ali Hassan. Dat was namelijk al verklaard op de dag. Direct de volgende echt veel, dag. Ik ga hem toch eventjes vooruit zetten. Sorry hoor, maar... Waarom ga je daar nog zo lang door met deze flauwekul? Nou, dat ga je straks vertellen. Okay. Er zijn er niet zoveel van. Ga maar op internet zoeken naar bunny aansteker. En dan zie je dat er heel veel varianten zijn, maar deze specifieke is wel heel bijzonder. Ja, dat slaat dus nergens op. Dus dat betekent dat Evert van Korlaar aanwezig was bij de moord op Marianne Vaanstra. Hoorden jullie dit? Even, dan ga ik even echt goed proberen te mikken. Ik moet dan 38. Nog een keer. Bijzonder. Dus dat betekent dat Evert van Korlaar aanwezig was bij de moord op Marianne Vaanstra. Kijk, het feit dat dit een bijzondere aansteker is, die is dan dus hier opgemeten en die aansteker hebben ze niet eens
Wat staat hier nou eigenlijk? 0, maar die 0 die zit er dan boven. En dit zijn dan centimeters, mag je hopen of zo. Dus hoe groot is die aansteker dan? Nou, dan moet je zeggen, dus hier is het 5,1. En dat trekken we vanaf. Dan gaan we rekenen met z'n allen mensen. Ja, 3,5 mm zou ik zeggen. Dus 5,1 min 3,5 4,75. Jeetje man, dit is een aansteker van 4,75 centimeter. Tsch. Maar dat je een fotootje van het ding hebt, omdat hij in de rugzak zat van Marianne Vaatstra, van het slachtoffer, sorry. In het slachtoffer werd na jaren pas aandacht besteed aan het feit dat er een aansteker in zat. En die was dus 7,5 centimeter. Dat betekent niet dat Evert van Koorlaar, die ook in het bezit was van een aansteker waarvan sommige mensen zeggen, ja, er zaten precies dat soort krasjes in. Dit echt, die krasjes zaten erin, zo. En dan die zat er. En dan die. Ah, ik herken die aansteker. Hier zit ook de krasje. Ja, eronder. Ja, ik heb hem vaker gezien. Kijk, ik heb een fotocamera, een Leica. Heb ik al jaren. En ik laat altijd met trots aan de mensen die dan vragen aan mij van wat doe je met zo'n ding op zak? Zeg ik, nou, dit is mijn Leica. En die heb ik al heel lang. Kijk maar. En de zwarte verf is er aan alle kanten gewoon vanaf. Hoi, ik was net te laat. Ja, alles goed? Nee, dat dacht ik al. Ja, ik vind het heel goed. Ik leg je heel even neer. Nee, we kunnen zo. Ik was even. Ja, even. Nee. Ik vind het helemaal niet. Ik vind het zelfs. Nee, maar 1 seconde, 1 seconde. Ik ben zo terug. Ik moet even plassen. Ja, het komt er, ik kom eraan. 1 seconde. Nou, ik moet eventjes afbreken. Dus mijn vriendin is aan de lijn. En, nou ja, Johan, ik maak hem af.